FC Volendam TV wordt mede mogelijk gemaakt door Design Inbox. Uitspeelt. Dat zijn eigenlijk het vaakst wint. Restanio gelijk hard voor. Richting Van Wiegen. Te hard vanuit Volendams oogpunt. Bij proeven ook. Duurtje van voor. Zo ook hier bijna. Als en Veerman en Mirani inglijden. Van Kaan. Merkin, maar zo in de voeten bij Hoedemakers. Goeie voorzet op zich van Kaan. En dan door Merkin recht in de voeten van Hoedemakers gekomen. En die schiet er maar rakelijks over de kruising. Mahi. Johnson vraagt, Mahi doet het zelf. Heel ruim over. Bijna van Kaan bereikt. Maar hier kan wel oppikken. Verliet de corner voor Cambuur. En gaat deze corner over Stankovic heen. Dat gebaar lijkt wel duidelijk. Nu gaat hij zitten en wordt het spel even stilgelegd. Lijkt de lies te zijn bij Oristanio. Montenucci krijgt in ieder geval een flink aantal minuten in deze wedstrijd. Wachten we nog op het eerste schot op doel in deze wedstrijd. Van Wiegen, nou. Veerman. Twicht is uiteindelijk ook de bal kwijt. Johnson en één keer door naar Jacobs. Dat zou wel eens duur balverlies kunnen worden van Kelvin Twicht. Maar hij staat zelf op de goede plek om die aanval eruit te halen. Dan komt Dylan Payne. En de proef voor Brian Platt. Dat is de derde keuze rechtsback. De hoekschop is beter, kopballetje van Smant. Dat is dan weer niet heel gevaarlijk. Dan is dit een slippertje van Silla die zomaar een corner weggeeft aan Volendam. Volendam dat al behoorlijke tijd niet in de buurt van het doel van Ruiter is geweest. Dat is een heel duur cadeautje, die hoekschop die Silla daar weggeeft. Bij Cambuur zeggen ze dat de hands gemaakt is, maar Volendam juicht voorlopig. Demon Mirani, die kopt hem tegen Ruiter aan. Krijgt hem dan weer terug op zijn bovenarm. Vraagteken, dat is wat VAR moet gaan beslissen. Het doelpunt is goedgekeurd. Thank you.
geblokt. Hoekschop van Nijting uiteraard. En Mirani met de kopbal. Niet succesvol voor Volendam. Eigenlijk wel best lijkt te vinden dat Cambuur wat meer de bal heeft. Muren met de schietkans op Ruiter. Zegt Silla. Ja, daar is Johnson met de vrije kopkans. Silla gooit. Voor Johnson tot nu toe. Komt hem nu recht op Stankovic af. Joey Veerman aanwezig. Murkin. Er is de voor de bal flutselt en dan door de benen bij Van Werbeskerken. En dan nog een sprint van een meter of 30-40. Geel aan voor Remco Bal. Dan is die voor de volgende wedstrijd geschorst. Deze is goed van Eiting. De Muren. Weer lastige hoek, maar nu een korte hoek geprobeerd. Geen kans voor Ruiter. Geen doelpunt. Eén keer in de loop gegeven. Muren met bal sneller dan McIntosh. Door Muren van Michum. Te moeilijk om het te proberen. Te uitdagend. Antonucci die gaat het wel proberen. En Ruiter. Ter nauwe nood. Twicht biedt zich aan. Maar een keertje.
balletje kort en dan Eiting. Makkelijk erlangs. Bal richting de tweede paal. En daar was Mbuyamba. Dat was ook Paulus voor Cambuur. En dan wordt de tweede wedstrijd op rij raak voor Mbuyamba. Twicht willen we hebben, Antonucci willen we hebben, maar Eiting gooit hem voor. En daar is weer Mirani. Het is zijn wedstrijd. Demon Mirani weer op aangeven van Eiting. Van onschatbare waarde. Volendam wint met 2-0 van Cambuur. De achtste overwinning van het seizoen. Volendam komt op 30 punten.